Een Frieske basisschool gaan na de zomervakantie net weer open. Het gaat meest om scholen die te min leerlingen hebben en kiezen voor een fusie met een andere scholen. Zo gaat christelijke basisscholen de Varreker in Siegerswaard verder, maar CBS Betrouwen in Bakkeveen. Ik basisschool in Blijen, het Heidenskip en het Jerveen sluiten deze week voor het laatste dwarren. De financiering voor het nieuwe Keersmuseum in Frencher hier Joert roemwijze matten, maar dat is net slagen. Het bestuur heeft er likwijls alle vertrouwen in dat het nog goed komt. Het museum zit eerst in het Jeddergebouw van de Frieslandbank en verhuist het naar een oorgebouw. De gemeente Frencher deal zei Jedder Oordeltonta. De provincie is ik een bedrag vregen, maar die onvraag rint nog. Het Europaplein in Ljouwert krijgt toch 3 fietstunnels. Maar een krappe meerderheid stemde de gemeente juist in met het plan van het college. 3 jaar lang in de praat over de plannen voor het plein. De Rie het langomlet toch kiezen voor de variant die het veiligst is voor de fietsers. De werkzaamheden zullen na de winter uiteenzetten. De kosten binnen 12 miljoen euro. Het logo van de Frieslandbank verdwijnt Joert definitief uit het stripbeeld. In Ljouwert worden de letters van de gevel van het haatkantoor hellen. Hoe het Twijlien waar de Frieslandbank oernaam door de Rabobank. Het duidelijk worden dat de bank pot last hier van de kredietcrisis en heeft een zelfstandig verder koer. Joen en vannacht rustig en helder waar, maar kans op mist. Het wordt 10 graden. Morgen simmerzwaar, 21 graden, flink wat zinnen. De westenwind is zwak onmatig.